Goedemorgen. Wat ben je hier al aan het doen? Nou ja, We staan hier elke dag. We zitten het nice te wachten. Het nice. Ja, elke dag zitten we hier. Maar waar heet het dan zo'n hele dag, jongen? Hoe de politiek. Over de politiek, en hoe Trump. over Trump, van alles. We leven nog. Nou? Ja? Ja. Maar er komt echt heel dit loert van achteren. We rennen even een bintje, hè? Ja. Nou. Ja. Is dit een soort van stiekem hoekje? Werd de vrouw je hem net fijn kennen? Ja. Nee, die weet plakje ik wat te vinden. Echt weer? Ja, maar die komen hier net in. Nee. Nee. Het jongt hier een beetje naar pezen. Ja. En is er iemand bij die heeft hier wat bleekwetter ingooid. Vroeger hoeven we hier net in te komen, dat je alle mensen zien. Ja, maar zie je dat zijn toch wel, maar wij zijn nog ouder. Ik ben goeie 80. Nou, Ik ben 4. nou dat is nog allemaal. En vroeger zie je de oudjes zitten zitten. Een oud man best. Maar- Dan maar, moet je even dingen van een noord. Maar pruimkebaak. Nou, en dan mocht je net inkomen. Nee, dan moest je opratten weer. En algerin beschäftigd dan nou. Ja, man. En dan ben je zelf al.